Wat denk ik belangrijk is om daar een evenwicht in aan te brengen. Er is natuurlijk niks op tegen dat kinderen hier ook goed Nederlands leren en goed Engels leren. Maar dat hoeft helemaal niet ten koste te gaan van het Papiaments. Papiaments is de moedertaal, is de basis en is daarmee sowieso, of het ministerie van Onderwijs het nou leuk vindt of niet, sowieso de eerste ontwikkelingstaal van de kinderen. En je moet dat niet zien als een probleem. Sommige politici in de Tweede Kamer zien dat als probleem, maar ik denk dat het een rijkdom is. En het is ook de poort naar Latijns-Amerika. Kinderen die Papiaments spreken kunnen denk ik ook heel gemakkelijk, en dat hoor en zie ik ook, Spaans verstaan, Spaans spreken. Dus het is belangrijk om die taal mee te nemen in de ontwikkeling en een goede plek te geven. Ik denk ook dat je daar gelukkiger mensen van krijgt. Dat kinderen die vinden dat denk ik prettig om hun eigen taal, hun eigen cultuur terug te zien op school als een belangrijk vak. En dat geeft denk ik ook een goede basis voor de toekomst.